Het verhaal begint op 26 juli 1980 op het strand van Skilge. Je zoen het sabroeken kennen voor een spannende detective. Op die dag docht een inwoner van Valmerum een lugubere ontdekking op het strand van Skilge. Een skonk, maar de skoeg en de sok nog on. De politie denkt eerst dat de skonk jet bij een slachtoffer van de ramp met de Herald of Free Enterprise. Free Enterprise. Kapitein neer Zeebrugge. De veerboot tussen het Belgische Zeebrugge en het Engelse Dover zonk op 6 maart van dat jaar. Zo nou en dan speelden nog slachtoffers van de ramp op de kust on, maar de skonk bleek net van een passagier van de Herald te wezen. Het mysterie bleef. Uiteindelijk had het ontverliezen in het dorp wat er antwoorden komen. Een familielid van de vermiste man wil graag het politiedossier inzien en vreeg het daarna of het onderzoek weer riepende werk in. We hadden ze ook gevraagd of zij DNA wilden afstaan. We hebben ze ook gelijk wel aangegeven dat de kans dat dit tot identificatie zou leiden enorm klein zou zijn. Dus het team was zeker erg blij dat we toch een match hadden. En dat we de familie nu in ieder geval hebben kunnen duidelijk maken dat er een lichaamsdeel is aangetroffen. In de jaren 80 wie het DNA-onderzoek zelfs nog net zo goed als Juwe te dag. Nevens de politie is het daarom een geluk dat Skilge de aanroende jaren omtinken had voor de mogelijkheden van DNA. Wij hebben in 2010 onze begraafplaats heringericht en bij die herbegraving is er DNA-materiaal afgenomen. De Schelling is zelf ook een gemeenschap die veel zeevarenden kent. En het was juist belangrijk voor nabestaanden om te weten te komen hoe het lot was van degene die op zee gebleven was. Uiteindelijk doch blikken dat de skonk van een 45-jarige man uit Den Haag is. Hij werd zo'n december 1986 vermist. De man zou in Oespan tasstand voortfietst wezen. Wat er verder maar de man bad is, wil de politie net sissen.